aanval waar toch wel wat in zat voor Union. Maar de verwachtingen worden niet ingelost. Zo zal het dus gaan gebeuren, mocht Union hier als overwinnaar uit de bus komen. Het is zo donker met al die wolken, want de zon is zeker nog niet onder. Nee. Eén man uitgeschakeld. Berg terug voor zijn verdedigende taken uit te voeren. Jerme. Blijft wat lang met de bal lopen, krijgt de fout wel mee. Met wellicht gedacht die bal verder te kunnen boksen, Chambare. Maar zoeken.